Internationale bedrijven communiceren iedere dag met miljoenen mensen. De uitdaging is niet alleen om de juiste boodschap te formuleren. De echte uitdaging is ervoor te zorgen dat die boodschap overal hetzelfde wordt begrepen. Voor Heineken is dat een dagelijkse realiteit. Met activiteiten in meer dan 190 landen opereert het bedrijf voortdurend tussen talen, culturen, wetgeving en maatschappelijke verwachtingen. Juist daardoor laat Heineken zien waarom meertalige communicatie een strategisch bedrijfsrisico kan zijn. De situatie. In 2018 lanceerde Heineken een reclame voor Heineken Light met de slogan: Sometimes, lighter is better. In de commercial schoof een flesje bier langs verschillende mensen met een donkere huidskleur voordat het uiteindelijk bij een vrouw met een lichtere huidskleur terechtkwam. Wat voor het marketingteam bedoeld was als een verwijzing naar een licht bier, werd internationaal door velen opgevat als een raciale boodschap. Binnen enkele dagen ontstond wereldwijde kritiek op sociale media. Bekende artiesten, waaronder Chance de Rapper, noemden de reclame verschrikkelijk racistisch. Heineken trok de campagne wereldwijd terug. Waar ging het mis? Niemand binnen Heineken had de bedoeling een racistische boodschap uit te dragen. Toch werd die boodschap door miljoenen mensen zo ervaren. Dat is precies waar MC3 over gaat. Communicatie wordt niet beoordeeld op wat de afzender bedoelt. Communicatie wordt beoordeeld op wat de ontvanger begrijpt. De financiële impact. Heineken maakte geen afzonderlijk financieel schadebedrag bekend. Maar de gevolgen waren aanzienlijk. Wereldwijde intrekking van de campagne. Verlies van de volledige marketinginvestering. Extra kosten voor crisiscommunicatie. Inzet van internationale PR-teams. Managementtijd. Reputatieschade op sociale media. Langdurige aandacht in internationale media. Voor een premium consumentenmerk is vertrouwen een van de belangrijkste bedrijfsmiddelen. Reputatieschade laat zich daarom niet eenvoudig in euro's uitdrukken. De 4 MC3-breuklijnen 1. Taal. De slogan leek eenvoudig. Maar woorden bestaan nooit los van hun context. Lighter betekende voor het marketingteam: minder calorieën. Lichter bier. Frisse smaak. Voor een groot internationaal publiek kreeg hetzelfde woord een heel andere betekenis. De taal was correct. De interpretatie was anders. 2. Cultuur. Wereldwijd bestaan grote verschillen in historische gevoeligheden. Wat in het ene land als onschuldig wordt gezien, kan elders direct worden gekoppeld aan discriminatie of koloniale geschiedenis. Internationale campagnes moeten daarom niet alleen worden vertaald. Ze moeten cultureel worden getest. 3. Macht. Grote merken communiceren nooit in een vacuüm. Hun boodschappen worden beoordeeld door consumenten, media, activisten, aandeelhouders, overheden, medewerkers. Iedere groep bekijkt dezelfde boodschap vanuit een ander perspectief. Daardoor ontstaat een complexe communicatiedynamiek waarin betekenis voortdurend verandert. 4. Proces. De belangrijkste vraag is niet: wie heeft deze campagne goedgekeurd? De belangrijkere vraag is: welke internationale controlemomenten ontbraken? Is de campagne beoordeeld door mensen uit verschillende landen? Zijn culturele experts betrokken? Is getest hoe dezelfde slogan in andere talen en culturen wordt geïnterpreteerd? Dat zijn communicatiecontroles. En juist die ontbreken in veel organisaties. De reputatieschade. De campagne werd binnen enkele dagen wereldwijd nieuws. Heineken reageerde snel, bood excuses aan en trok de reclame terug. Daardoor bleef de lange termijn schade beperkt. Maar het incident liet zien hoe snel één boodschap kan veranderen in een internationale reputatiecrisis. Niet omdat de grammatica fout was. Niet omdat de vertaling slecht was. Maar omdat betekenis afhankelijk is van cultuur, geschiedenis en context. De MC3-les. Internationale communicatie stopt niet bij een correcte vertaling. Zelfs de beste slogan kan mislukken wanneer organisaties alleen controleren wat zij willen zeggen, maar niet hoe verschillende doelgroepen die boodschap zullen begrijpen. MC3 noemt dit interpretatierisico. Het risico dat dezelfde woorden, in verschillende talen en culturen, verschillende werkelijkheden creëren.
De vraag voor internationale organisaties is daarom niet: is onze boodschap correct? De echte vraag is: wordt onze boodschap wereldwijd op dezelfde manier begrepen? Want wanneer betekenis uiteenloopt, begint het risico. En precies daar begint MC3.